Ayer la Tentación estaba teniendo una persconferencia de un primer musical de La Tentación by Binbeck Bria. Esta dirigida por Rosalind Wecker y una producción de La Tentación y Drazans. Wake. Presente la tour, bom menina La Tentación. A ver, para nos con sumo placer, nos que anunciar uma produção nova que nós vai começar a trabalhar para apresentar fim de novembro, dezembro aqui em La Tentación. Esta trata aqui de primeiro musical de La Tentación. Musical é coisa que nossa curva hobby aqui na La Tentación para fazer, pero nós não logramos completo. Pero aqui nós temos for de Holanda aqui na Corso Rosalind Wecker que também ajuda-nos para trabalhar musical, e como que estava artista de musical. Mas aqui rato eu mesmo vai explicar Kiko está real musical. La Tentación está jeugdtheaterwerkplaats, het is theater eigenlijk para jovens que nos está experimentar com theater, actuação, baile, canto, tudo lo que é performing arts, jovens por inscrever e vir aqui e fazer teatro. Bouw de guia de profissional. Nós temos diferentes docentes e nós se chama Escola de Teatro de La Tentación Performing Arts Academy. Meu nome é Sergio Bernardina, eu sou diretor artístico de La Tentación e hoje está dia também festivo para nós, para o primeiro dia nós também trazemos uma produção conjuntamente com outra escola de teatro que está trazendo. Diz que rato, meu colega Mike também dar mais informação de lo que está trazendo. La Tentación, viaje más de spotlight, teatro para joven y para público en general, también presenta musical. Dice que rato, más información, arriba el musical aquí. Le paso la palabra para mi colega Maaike. Mijn naam is Maaike Kempers en ik ben artistiek leider van jeugdtheaterschool Drazans. En wij zijn een school die theaterlessen, zanglessen en danslessen aanbiedt voor kinderen tussen de 6 en 12 en voor jongeren tussen de 12 en 18 jaar. We zitten bij het Hawaii en elk jaar hebben we een presentatie, vaak in Luna Blauw. En dit jaar hebben we dus iets heel speciaals. Want we gaan samen met de jongeren van La Tentación een productie maken. En het is de eerste keer dat jongeren van beide scholen een voorstelling samen gaan maken. Dus voor ons is het een bijzonder project. En we denken ook dat het voor de spelers een heel bijzonder project zal zijn. De jongeren hebben allemaal auditie gedaan. Dus er zijn jongeren van La Tentación die auditie hebben gedaan. Jongeren van Drazans die auditie hebben gedaan. En uiteindelijk is er een cast van 14 jongeren uitgekozen. Met een gelijke verdeling van spelers die mee gaan doen aan de musical. Rosalind. Mijn naam is Rosalind Wecker en ik ben dus aangenomen hier voor Drazans en La Tentación om als artistic director deze voorstelling te regisseren. Maar ik schrijf hem ook, want ik ben geïnspireerd geraakt door het land Curaçao, het eiland. En ik dacht, ik kan niet zomaar een klapklare musical neerzetten. Ik wil daar de maatschappelijke onderwerpen van dit eiland in verwerken. En daarnaast wil ik natuurlijk een musical maken die voornamelijk voor jongeren in eerste instantie aanspreekt. Maar ik weet ook zeker dat volwassenen dit een hele leuke voorstelling gaan vinden. En natuurlijk, de combinatie zang, dans en spel maakt dat deze voorstelling de eerste echte musical wordt. Omdat hij ook nog eens een keer begeleid wordt onder live muziek. En daar ben ik dus heel erg blij mee en heel erg trots op. Nogmaals, ja, wat jij eigenlijk al zei, we hebben auditie gehouden en er zijn dus 14 jongeren uitgekozen. Ik heb 6 echte rollen vergeven en dat zijn in de leeftijd van 12 tot en met 22, dus dat is heel breed. En straks zullen jullie dus de hele cast gaan zien. Het verhaal. Zoals jullie hier kunnen zien, het heet Bria en dat betekent stralen. En dan als subtitel By Being Back, wat betekent ga, maar kom toch ook alsjeblieft weer terug. Want het is natuurlijk heel, ja, laten we zeggen,
heel erg nu? Ja, het is actueel. Actueel. Het is heel erg actueel onderwerp, omdat er zijn natuurlijk heel veel jongeren die als bursale naar Nederland of naar Amerika vertrekken. Waarom? Omdat ze hier de mogelijkheden niet hebben of misschien wel het gevoel hebben dat ze die mogelijkheden niet hebben. En daar gaat deze musical over. Maar het is buiten dat dit een maatschappelijk onderwerp wordt aangesneden, is het ook gewoon een hele vrolijke musical. En wat ook leuk is om te vertellen, is dat er liedjes gebruikt worden van bestaande musicals, zoals bijvoorbeeld Aida of Tarzan, Hair, Jesus Christ Superstar en ga zo maar door. Dus de melodieën zijn herkenbaar, al wordt de tekst herschreven. En dan als laatste wat ik nog even wil zeggen, is dat deze musical in 3 talen wordt opgevoerd, zodat het voor iedereen duidelijk is. En dat is natuurlijk in het Nederlands, in het Engels en in het Papiament. La Tentación Member Card allega, un regalo Master Pavo. Este es especial para abo que te gusta show, comedia, drama, show de talento y más. Vos podrás un año largo completamente gratis. Tanto como Cherry Ribebolo, vos por fin acompañar. Sí, 230 con un Member Card. Tour Luna tiene costo nuevo para mí. La Tentación Member Card obtenible en la taquilla de Teatro Luna Blow. Y esta costa solamente 50 florín. Sí, está válido para un año largo. Así lleva y busca vivo. Para su especial aquí, de limitar. Estamos sumamente orgullosos de joven Yudico Show, que também participa em musical aqui. Por motivo que não se llega de mira hobby via joven que tem talento de canto, que canta, balia, outra canta actua, pero tem caso aqui, hobby via, tem caso aqui que também mira que tour tem que vai canta, tour tem que vai balia, tour tem que vai actua, e tem que haver também um som mais forte que outro que nós samenwerking onder de jongeren, bouw die hobby dan dingen bij weer hobby, verder zijn dingen bij jou, de otro, para a totalidade, para bonita presentação. Dia mais, para nós está sumo prazer para trabalhar junto com Trazans e naturalmente junto com Rosalyn, assim nós por trazer algo great para o show. Rondou de musical aqui, também tem hobby surpresa. Nós não também divulgamos, pero queda on com o musical aqui. Nós temos Facebook, yeah? Nós temos Facebook de musical aqui, La Tentación Musical, subir para e queda al tanto de Kiko está passando com o musical. Riba nos website também de Teatro Luna Blow, lunablow.com e latentacion.com, Trazans.com ook. Volg tiki-tiki com o desarrollo de musical também, nós lo comunicar com a prensa e passine e poder cultura cena de desarrollo de musical e assim está rei nós está anunciar a fecha de estreno de musical Bria. Nós esperamos um tour para seguro começar a preparar, as coisas que nós a preparar para bailar North Sea Jazz, começar a preparar para nós stream nos hobby. Nós que mira tu inteiro show para binwak e musical aqui Bria. Accepted. 3, 2, 1, 0. Welcome. La Tentación. Stand by. Teatro Luna Blow, La Tentación y Telecurosou te presenta Teatro te den Bocas. Tour ya viernes, mitad de 4. Sin te disfrutar de obra nanqua que te presenta durante de 2009, Ten La Tentación. Obra nan, manera este un sueño. Corsou Tabalia, Budas, aportes e solución e cruzada. Y popi más. Teatro te den Bocas. Tour ya viernes, mitad de 4, aquí, na Bocanal. Telecurosou.